Mijn vader die was fruitkweker en wij hadden was een heel groot stuk grond en dat was ergens 500 meter verder in een poel. En van kleins af aan ging ik daar gefascineerd kijken naar de kikkers. Dat deed ik veel liever dan bijvoorbeeld naar de Giro of naar de Scouts te gaan. En na mijn studies van burgerlijk ingenieur heb ik gesolliciteerd in de mijn van IJsden. En dan heb ik daar eigenlijk mijn hele loopbaan gewerkt tot de mijn gesloten is. De toenmalige sluitingsmanager, Tiel Gijzeling, die had heel grootse plannen en ja, die gingen meestal ten koste van de natuur. Wij stelden gewoon vast dat eigenlijk de mensen niet beseften de waarde van de natuur in hun eigen omgeving. Ik wilde toen de mensen op een natuurvriendelijke manier kennis laten maken met de natuur. Hier, mijn vrouw en ik zijn dan in het buitenland gaan kijken hoe dat daar georganiseerd werd. Alles gedestilleerd, samengevat in teksten. En die heb ik opgestuurd naar mijn toenmalige baas. En op een bepaald ogenblik heeft hij dan gezegd gehad, je krijgt 2 jaar de kans om te bewijzen dat uw idee levensvatbaar is. Ik wilde een netwerk maken, zodanig dat je zelf kunt kiezen van hoe lang je fietst en waar precies je fietst. Je moet dus van kruispunt naar kruispunt fietsen, van knooppunt naar knooppunt fietsen. Maar je kan daar geen letters aan toevoegen, want je hebt maar 26 letters op het alfabet. Namen is het helemaal onoverzichtelijk. Dus ja, cijfers is logisch. Het eerste stuk is hier vertrokken, hier aan het station van As. En dat was een spoorwegbedding die naar de Mazeik liep. En dan zijn mijnwerkers die kort voor hun pensioen waren, enkele maanden, die hebben wij een opleiding gegeven. En ik moet zeggen, die hebben met heel veel enthousiasme hebben die buiten gewerkt, maar die toch dat heel aangenaam ervaarden zo. Ik denk dat de geschiedenis van het fietsroutenetwerk dat bewijst dat dat ook een economische meerwaarde heeft. Hugo Bolle. Passie voor fietsen.